Heel wat volk in het restaurant van de PHL op een gewone vrijdagmiddag. Bijna 40, voornamelijk Limburgse twitteraars, deden er een twunch. Een twunch houdt eigenlijk in dat bepaalde mensen die op Twitter voornamelijk actief zijn, dat die een bepaald moment gaan afspreken. Er zijn geen verplichtingen achter. Mensen zeggen gewoon via Twitter, wij organiseren een twunch op een bepaalde locatie. En we spreken gewoon af op een bepaald uur. Het is een bijkomstige vorm van netwerking, vind ik. Het online netwerken vindt al een aantal jaren denk ik zijn opmars, maar ik denk de laatste 12 maanden dat het toch wel meer in de picture komt. Ondanks dat social media heel belangrijk is het ook belangrijk persoonlijk contact te hebben. En daarvoor is een twunch een uitgelezen mogelijkheid om dat te doen. Het sterkste punt van Twitter vind ik nog altijd, het is een soort netwerk waarbij mensen advies aan elkaar gaan geven. Mensen vragen heel veel via Twitter. Ken je iemand die daarin gespecialiseerd is? Helemaal anders van vroeger. Maar via Twitter leren mensen elkaar kennen. Ze leren elkaar kennen van wie wat doet, wie waar sterk is in welk vakgebied. Made in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.